Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit-Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan het eeuwenoude beroep van klompenmaker. De bekendste klompenmakers uit de regio waren destijds de familie Jeuken uit het Brugske. In 1932 begon ook Toon Jeuken als klompenmaker en zette daarmee een jarenlange traditie in de familie Jeuken voort. Kijkt u mee hoe van een boom ambachtelijke klompen worden gemaakt. De Oude Oosterseweg begin jaren 80. Hai Jeuken, zoon van de bekende klompenmakersfamilie, gaat op bezoek bij vader Toon Jeuken. Vanaf 1779 maken liefst 6 generaties Jeuken beroepsmatig klompen. Tijd dus om een bezoek te brengen aan de laatste telg van deze bekende klompenmakersfamilie. De eerste vraag is dan ook: hoe is het beroep klompenmaker ontstaan bij de familie Jeuken? Al snel komt Toon met een oud fotoalbum met daarin een foto van het ouderlijke huis in het gehucht Brugske. Helm Jeuken, de vader van Toon, kocht het huis in 1902 voor 2000 gulden. Later wordt er nog een aparte werkplaats aangebouwd. De jaren 30 zijn slechte jaren voor klompenmakers. Een paar klompen kosten destijds 50 cent. Daarvan moesten ook alle onkosten betaald worden. Wanneer Toon de klompenmakerij overneemt van vader Helm, helpt hij nog vaak mee in de werkplaats. Bij zijn 60 jaar jubileum als klompenmaker is er veel media-aandacht. Zelfs de Algemene Nederlandse Persdienst maakt een foto van Helm. Al eeuwenlang worden de klompen gemaakt van hoofdzakelijk populiere en wilgenhout, vertelt Toon. Vroeger zei men: als je de klompen van wilgen maakt, zijn ze onverslijtbaar. Om de omvang van een boom te meten, slaat Toon gewoon de armen om de boom. Wanneer de armen te kort zijn, wordt een teken gemaakt om de juiste omvang te bepalen. Deze boom heeft een omtrek van 1,65 meter. Van deze boom kunnen ongeveer 138 paar normale klompen gemaakt worden. De meeste bruikbare bomen staan langs sloten en weilanden. Volgens Toon zijn deze heel slecht bijgehouden. In totaal andere situatie is het rooien van een boom. Zoon Karel Jeuken kijkt aandachtig toe hoe de boom ingehakt en omgezaagd wordt. Menig familielid van Toon Jeuken wordt ingezet om de klus te klaren. Het handmatig zagen gebeurt met Karel, Gerrit, Peter, ome Teng en Toon Jeuken zelf. Als de zaagsnede ver genoeg is, wordt een spie ingeslagen om te voorkomen dat de zaag gaat klemmen. Aan het handvat van het kortijzer, de zaag, wordt een touw bevestigd voor het trekken van de zaag. De andere sturen de zaag. Nadat de boom gerooid is, wordt de stam in blokken gezaagd. Met een kloofmes worden de blokken in 5 tot 6 stukken gekloofd. Aan de hand van de grootte wordt bepaald welke maat en type klomp gemaakt kan worden. In de werkplaats worden de blokken gesorteerd.
welke het beste bij elkaar passen. Op het klotsblok wordt met een speciale kapbijl de boomschors verwijderd van het hout. Vervolgens wordt het hout aan één kant rechtgemaakt. Die dient dan als bodem van de klomp. Op het klotsblok worden ook de eerste contouren gevormd. Na korte tijd verandert het hout steeds meer in een klomp. Met een klompenmaatstokje wordt de beoogde klompenmaat gecontroleerd, maar dat heeft niets met centimeters te maken. Dit is de buitenmaat en dat is de binnenmaat. Kijk, deze passen prima bij elkaar. De een wat dikker dan de andere. Dat betekent dat eerst de kleinste maat bewerkt moet worden en daarna de andere. Zo worden beide klompen even groot. Voordat de klompen in de beoogde vorm worden gesneden, wordt het grote paalmes vlijmscherp gemaakt. De hak is erg belangrijk voor een klomp. Is deze niet goed, dan gaat de klomp zogenaamd rondlopen. Ook de vorm en hoogte van de klomp is erg belangrijk. Tijdens het maken van klompen is controle van groot belang. De klompen moeten van buiten en binnen gelijkwaardig zijn. De klompen zijn nu zover gereed dat ze vastgeklemd worden in de heulbank, waarna het uitdoppen, het uitkappen kan beginnen. Met een dopbeitel wordt eerst de hak en hiel uitgekapt. Uitkappen moet goed gebeuren, anders is er later met boren een probleem.
Met lepelboren en effers worden de klompen op diepte gemaakt. Ook tijdens het boren is het belangrijk dat de juiste diepte wordt aangehouden, omdat de grote en kleine teen nagenoeg even lang zijn. Nog een klein beetje dieper. Kijk, zo is het prima. Er wordt altijd vanuit het midden van de klomp gewerkt. De lepelboren worden gebruikt voor de juiste klompdiepte en de effers zijn voor de afwerking. Het afwerken van de hak gebeurt met een hakhaak. Om de bodem af te werken gebruikt men het vaarsmes. Ook alweer met de rug in de midden en de af van de midden nu naar elkaar. De klompen moeten een binnenruimte hebben van ongeveer 3 vingers, anders komt de hoogte van de voet in de kanaal. Tijdens het klompen maken wordt regelmatig het gereedschap scherp gemaakt. Met verschillende messen worden de klompen, waar nodig, bijgewerkt. Met een lange steel ben je natuurlijk sterker met draaien. Dat was hem echt het begin af. De klomp moet vanaf het begin goed geboord worden, anders wordt het moeilijk om de juiste diepte te krijgen. Is hij te diep geboord, dan moet hij bijgewerkt worden met schuurpapier. De klompen zijn nu zover klaar dat ze uit de heulbank kunnen voor verdere afwerking.
Kijk, zo ziet het er toch mooi uit als je ze bij elkaar ziet. De klompen zijn nu bijna klaar. Het laatste overtollige materiaal wordt nog afgewerkt. De scherpe kantjes worden weggewerkt met een hakmes. Het gladmaken van de klompen gebeurt met een schrapmes. Wanneer de klompen gedroogd zijn, worden ze machinaal geschuurd. Als vanouds worden de klompen met een ritsmets gegraveerd met het bekende jeukenembleem. Om de klompen te beschermen tegen water en vuil worden de klompen geschilderd met speciale gele waterafstotende grondverf. Normaal graveert Toon Jeuken de klompen met het eigen ontwerp, het jeukenembleem. Maar er wordt ook wel eens van afgeweken, maar niet vaak. Als laatste worden de klompen bewerkt met een verderslaag en zijn ze klaar voor de handel. In 1958 stopte Toon Jeuken officieel als klompenmaker. Na bijna 250 jaar verdween ook de laatste telg van de klompenmakersfamilie Jeuken. De klompenmallen van Jeuken gingen naar een klompenmakerij in Sint-Oederode. De klompen van Jeuken worden hier dan machinaal gefabriceerd.
bijverdiensten maakt Toon nog wel klompen. In deze periode leert hij zoon Karel het klompenmakersvak. Vandaag de dag maakt hij als hobby nog steeds de jeukensklompen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.